Ik ben hier even voor een pauze op een lokale locatie hier voor een broodje. Hier heb je dus ook veel aanbod van alle soorten vis. Ja, dank u wel meneer. Zo, hier al bij de hand, snel. Om even een pauze met een broodje met vis, salade. Een bijzonder aangename locatie hier, Breskens, om te fietsen, te wandelen en natuurlijk ook wel de prachtige jachthaven.